Wat zijn nou de beginselen van de FNP? Of waar halen jullie je standpunten vandaan? Of is het elke keer... Nou, het is net elke keer, nou ja goed, sowieso mij altijd genuanceerd wezen. Als je er nou een beetje aanmaatje willen, dan kun je zeggen van de FNP die zit ongeveer op een lijn van D66. Dus dat is links-liberaal, zeg ik maar zeggen. Dat is, om het even te duiden. Ja, om het te dat duiden. vraag ik. Ja. Alleen, er zit een hele specifieke kleur zit er onder. En dat is, en daar kom ik dus eigenlijk weer op dat punt dat ik zeg van, eigenlijk vind ik dat de FNP in Ljouwert-Friesland de stad inscoren maakt. Dus dat is dat gevoel van eigenheid, waar ik het dus jaren over ha. Dat gevoel van eigenheid, dat wil ik, grutskens is het echt, dat wil ik dus echt in die zien dat van z'n vieren de mensen die dat vieren, dat echt dat uit komt in de stad. In de politiek komen heel veel onderwerpen, al bijvoorbeeld minimabeleid of sportbeleid. Waar zit dan het specifieke FNP? Als het bijvoorbeeld door minimabeleid gaat, wij zijn wat wij dan nemen een meerskipspartij. Dat houdt dus net in dat bijvoorbeeld wij voor alles van een oerhiet verwachten, maar wij verwachten vrij veel van een meerskip. Dus wat er op een gegeven moment, je kan op een gegeven moment zeggen, minimabeleid. Dan kun je op een gegeven moment zeggen, wij moeten als oerhiet wij ingrijpen in het minimabeleid. Wat wij bijvoorbeeld vinden als FNP, is dat er net alleen een taak van de oerhiet ligt, maar dat er ook een taak van een meerskip eigen verantwoordelijkheid. Dat je net als individuele eigen verantwoordelijkheid, maar als verantwoordelijkheid in de meerskip. Solidariteit. Solidariteit. Dus dat is eigenlijk een beetje het dwarsdenken. Ja. Dus eigenlijk een beetje het dwarsdenken. In positieve zin. In positieve zin, ja. We denken een beetje om een ander. En dat hebben we natuurlijk wel een beetje in de stad. Dat het is wat in, dat is inherent aan de stad. Dat de stad eigenlijk de meesten vaak individualistischer binnen. Dus dat ze ook onderdoeken kennen in anonimiteit. En als ik zeg van ik zoek graag wel dat ik Friesland de stad inhaal en we vertalen dat bijvoorbeeld naar sociaal beleid, dan heb ik een grote verantwoordelijkheid aan de meerskippen zelf. In plaats van dat je zegt, als oerhiet, wij komen er bovenaan naar die meerskip daar. Wij zeggen wel even vertellen hoe je dat regeling maakt. Ben wij meer in, dat wij zeggen, we veranderen al op. Er zit heel veel te verkrijgen, er is de lezenkosten in die meerskip. En je moet dat als oerhiet faciliteren dat uitrent.